Bij Dalserhuizen wordt op het stuit een praktijkproef uitgevoerd om de boeimdelgong en de CO2-uitstoot in het veengradengebied te verminderen. Om maar het grutte en zwiere landbouwark van Joetendij op het land werkje te kennen, is het wetterpaal verlegen. Daardoor wordt het veen bleedsteld on zuurstof en brekt het af. Gevolg boeimdelgong en een grutte uitstoot van CO2. Het veen vermingen maar klei zo'n oplossing wijzen kennen. Het werkt eigenlijk net als vroeger, toen de rivier nog af en toe over de veenweide liepen en een dun laagje klei achterliet op het veen. Die klei pakt het veen een beetje in, zuurstoftoetreding wordt minder en de afbraak daalt. En daardoor ontstaat er ook een klei-humuscomplex, heet dat dan. En klei-humuscomplexen die zijn stabieler dan veen alleen. Het zou het tempo van de boeimdelgong maar de helft vertragen kennen zonder dat het wetterpaal omheen goegt. Op labschaal is het heel effectief. Nou, als het nou in het veld zo effectief is als in de laboratoriumomstandigheden, dan denk ik, dan kunnen de boeren hier mee te voeten. De proef door het zand zien hier. Zo lang kunnen de problemen met het veengradengebied net lezen blijven. Nou, dus er zit wel een zekere mate van druk op, omdat we die reductie van CO2 realiseren moeten. Dus we zullen de meest broekbare middelen zullen we inzetten. Alleen het is echt wel, en dat werd ik onjongen van de middag, van het is echt wel handig om naast misschien de meer maatregelen die het zeer waarschijnlijk beter helpen, maar er zijn meer maatregelen die we naar uitzieken moeten. Dus daar is dit in van. Dan is het om het bij het pakket te nemen, hoe het net verkeerd te werden. Veen verminkt maar klei kan de boeimdelgong dus vertragen. Maar dat betekent net dat daarmee het verheetje van het wetterpaal van de baan is. Dit zal mogelijk dochsmatten om de verwachte zwiert wetter te kwatten in droege tijden te bestrijden.